Jezus, ik ben echt helemaal klaar om te gaan. Stuurt Daphne net dat ze tussen 12 en half 3 een pakketje komen afleveren. Ik wou uit naar de sportschool en ik heb eerst geëdit en toen een TikTok gemaakt. En nou ben ik dus eindelijk klaar voor. Ik heb echt, nou ja, alles gepakt. Ja, dit. Maar het is nu dus 2 uur. Ja, ik moet maar even een half uurtje wachten dan. Maar dan moet hij er ook wel zijn, want tussen 5:30 en 9:30 komt er weer een pakketje. Dus als ik dan niet om 2:30 wegga, dan haal ik 5:30 niet. En dan kan het natuurlijk zijn dat dat pakketje weer mis. Zo leuk als je superveel hebt besteld. Het ergste maakt nog dat het gewoon nu echt wel moet komen. Want anders ga je het misschien of de volgende werkdag bezorgen. Nou, dat is maandag. Dan moet je maar hopen dat dat wel lukt. Dinsdag zijn we namelijk weg. Of ze gaan het bij een afleverpunt bezorgen of zo. Maar dat kan ook zomaar zijn dat dat dan de volgende werkdag wordt. Nou, heb ik ook al wel eens meegemaakt. Oftewel, ik moet gewoon even thuis wachten. Jongen, jongen. Annie zit ook op de wacht. Oh nee, ze vangt een vlieg. Annie is echt een fantastische vliegenjager, jongens. We hebben echt nooit last van vliegen. Ze vangt ze allemaal, ze vergeet ze allemaal gezond. Het is best wel nasty. Maar ja, wel handig. Dag, is even thuis. En zit hier zo op te wachten op die post, hè. Jongen, jongen. Is de bezorgdheid gewijzigd. Ik heb dus net in de trein nog gecheckt, hè. In de trein stond het nog op 2 uur. Oh, echt? Ja. Jezus, wat dom. Nou, dan kan ik gaan sporten. Dat is wel fijn. Ik ben echt net onderweg. In mijn t-shirtje. Maar het zit er echt fucking donker. Beter gaat het niet regenen. Daar heb ik helemaal geen zin in. What the fuck? Waarom is die zo druk? Het is vrijdagmiddag 2:30. Waarom hebben mensen tijd om te sporten? Anders laat je bijvoorbeeld een van de luie influencer bent zoals ik. Huh? Nou, ik denk dat jullie ook kunnen raden hoe laat het is. Ik ben benieuwd. Weinig veranderd. Behalve dan dat ik 0,4 kilo zwaarder ben geworden. Het vetpercentage is hetzelfde gebleven. Dus ja, de rest is ook. Ik heb trouwens wel weinig vocht in mijn zie ik nu. Daar heb ik trouwens eerder nog helemaal niet naar gekeken. Maar dit is dus gezond tussen de 50% en 65%. En ik heb 47%. Ik heb vandaag wel weinig gedronken. Dat klopt op zich wel. Maar geen vet minder dus. Dat is ballen. Nou, dan moeten we vandaag maar extra uit tegenaan. Ik had trouwens gisteren ook willen sporten. Maar dat ben ik dus helemaal vergeten. Hè. Ik weet niet hoe, maar ik heb er gewoon helemaal niet meer aan gedacht. Kijken of ik dat deze week nog kan inhalen. Zodat ik toch nog voor vakantie op mijn doel kom. En anders niet. Boy ook. Want ik ga het vet sowieso op vakantie toch wel verliezen. Als we zo tering veel wandelen. En het nog maar de vraag is of we eten krijgen. Dan komt dus wel goed met het vetpercentage. Joh, ik kom helemaal uitgemergeld terug. En het is 4:15 en ik ben echt klaar met sporten. Maar eigenlijk had er nu dus een video online moeten komen voor mij. En ik dacht, ach, dat kan dan in de sportschool wel regelen, weet je wel. Maar blijkbaar kan dat tegenwoordig dus niet meer als je een video hebt gemaakt die eerst voor je leden online is gekomen. Dus mocht je deze video kijken en je afvragen waarom laatst de vlog wat later was. Ik heb vandaag de smaak van hier. Die spinazie heb ik al eerder gehad. Nou, de vlog staat erop. 3 kwartier te laat. Ik zal Daphne eens vragen of zij mee eet of dat ze daar eet. Daphne heeft weer een of andere borrel met collega's. Echt die laatste week die had van borrels aan elkaar bij Daphne. Wel gezellig. Maar ja, als Daphne niet mee eet, dan moet ik zelf wat fixen. Ik bel even met DPD, want ik heb nog niks gehoord over mijn pakketje. En het moet er wel voor dinsdag zijn. Dus ik hoop dat zij me wat meer kunnen vertellen. Die verslang in de wacht gezeten. Maar ik heb een antwoord, soort van. Er stond dat hij al hier geleverd was. Nou. Nee, daar ligt hier niks. Hij zou gisteren geleverd zijn, volgens dat systeem. Maar volgens mij klopt dat niet, want dat lijkt me wel heel snel. Nee, veel meer konden ze niet over zeggen. Er zijn vertragingen, uiteraard. Ik krijg nog een terugkoppeling. Ja, ik weet het ook niet. Hij is nu in Engeland, zag ik. Dus ik zou bijna zeggen, weet je wat, laat het maar lekker. Ik kom daar wel ophalen. Ja, dat zal ook wel niet kunnen. Daphne die zegt net dat ze wel mee eet. En ze is 6:30 van thuis. Dus nu, laat is het? 5:30. Moet ik nog een uur wachten op eten. Ik heb best wel honger. Nou ja. Even kijken of we nog het in de kast hebben liggen of zo. Het werd echt deze minuscule boterham. Echt nog het kontje. Maar met een super dun kontje. En Oreo. We hadden ook nog een chocola. Maar ik heb niet zo goed idee na het sparsen. Ja, godverdomme, ben nou helemaal op mijn zoon niet uit. Daarvan heb ik dit dat het pas om 7 uur thuis is. Wat denk ze? Dat ik hier van de lucht kan leven of zo. Er is hier nog eentje bezweken. Nou, dat is niet van de honger. Zijn buik is dik genoeg. Ja. Het is zo lekker. Van alle mogelijke plekken in huis is het de keiharde eikenhouten tafel. Terwijl daar een man staat. Met een emmer ernaast. Nou, ik ga vast het bestellen. Ik heb het tenminste gelijk vergeten als Daphne thuis komt. Is er heel veel zin om dan nog langer te moeten wachten. Ik ben me wel een beetje aan het aanstellen. Ik ben me er bewust van. Meneer heeft mijn advies opgevolgd en is inmiddels naar het bed verhuisd. Dat is een betere plek.
Zo, schrok je een beetje. Wat ik trouwens nog wilde zeggen over chocola, dat had ik dus net over. Daarvoor krijgen we dus ineens allemaal chocola van leerlingen en van collega's en zo. Kijk, dat is heel lief. Maar deze chocola is zelf wel niet vegan. Weet je, nou eten we het wel op, want daar hebben we het nu toch al, dus nu toch al voor betaald. Het kalfje is nu toch al vermoord. Dus ja, het zou een beetje zonde zijn als dat al voor niks is. Zo eet het wel op. Maar ja, ik weet eigenlijk niet wat ik dan nog meer over wilde zeggen, maar ja, niks eigenlijk. Ik ben wel benieuwd of er ook vegans zijn die mijn video kijken. Als dat zo is, laat me even weten wat jullie doen. Als je iets krijgt wat niet vegan is, eet je dat dan op? Kijk, als het nou vlees is, of een stuk kaas, of eieren of zo, weet je, dat ga ik echt niet eten. Maar iets waar dan dierlijke producten in zitten verwerkt, ja, vind ik dan zonde om weg te doen. Je zou het ook weg kunnen geven aan iemand anders, maar weet je, ja, dat blijft het een beetje hetzelfde van, want dat product is al gekocht en of ik dat dan zelf opeet of aan een ander geef, ja, dat maakt dan ook niet meer uit. Dus ik eet dat wel, maar als je vegan bent, wat doe jij ermee? Laat even weten in de comments, ik ben er erg benieuwd naar. Oh, hier ligt nog een doos merci. Super aardig, maar ook niet vegan. Daphne is weer thuis en ik vertelde net al dat ze van alles kregen, wat heb je nu allemaal weer gekregen? Oh, dit is een stekje, een frambozenstekje. Oh, cool. Leuk, hè? Ja. En een boek. Ja, dat is wel mooi. Het gaat over een kokon die dan uiteindelijk een vlinder wordt. En dat is dan Daphne. Oh, grappig. En nou ja, dus er staat dan in blijft vliegen en zich op kaarsjes. Ah, lief. Precies, inderdaad. Ja, zo lief. Hammerinke. Hammerinke. Voor de context, dat is een collega die ermee stopt, toch? Nou, we moeten ja, wel op een andere school gaan werken. Ja. Het eten is er. En het werkt. Pizza! Uiteraard is het de veggie pepperoni. En dan met vegan kaas. Echt mijn lievelings... pizza. Ik heb er trouwens deze keer geen extra pepperoni op gedaan, maar volgens mij is het net zoveel als als je wel extra pepperoni bestelt. Ja, dus zo ziet het er wel uit. Ja, hè? Ik heb wel met ui gedaan, met rode ui extra. Oh, dat is een goed idee. Ja, dat is lekker. Ja. Ik vond het wel verrassend. Dan zit je al helemaal met dat glas klaar. Jij wilt zeker vakantie. Proosten op je vakantie. Ja. Proost. Jaloers, ik wil ook vakantie. Bijna, ja. Je bent goed bezig. Morgen nog edit en vloggen, zondag nog edit en vloggen en ben ik dan maandag klaar? Volgens mij wel. Ja, moet je dan ook nog editen als je dan ook nog oh ja, zondag vlog moet nog editen, ja. Maar volgens mij hoef ik zondag alleen maar te editen. Ik weet het niet zeker. Ja, volgens mij wel. Lekker, hè? Niet een hele goede combinatie met dat ik net heb gesport. Nou ja, ik heb niet gesport, dus dan is het nog erg. Maar het moet soms kunnen, toch? Daarvan ga ik kijken of Boris pizza lust. Dus geen pizza? Nou, dat ben je nou voor niet wel jaar. Anders stukje je dan. Hier, dat is wel een tomatensaus. Dat is echt gek op, maar... Nee. Die vegan pizza's moet je niks van weten, joh. Pakketje! Het is pakketjesdag, pakketjesdag. Het is inmiddels elke dag pakketjesdag. Als het goed is dit mijn body warmer. Ik ben heel benieuwd. Ja, dit is wel mijn body warmer. Die ja, maar niet groot is. Wat dan? Je hebt een XL besteld. Nee, ik heb een L besteld, toch? Ja, omdat er stond een maat groter in. Oh ja, kakzooi. Oh nee, dat is wel goed. Ja, dat ziet er wel goed uit. Het is een hartaanval. Ik denk wat? Toen als het nou nog een nieuwe bestel, dan is het nooit op tijd. We waren dus expreslevering gedaan bij Zalando. Betaal dus €4,95 voor. Een switch, ja. En dan is hij er binnen 1 à 2 dagen. Niet dus, hè? Jezus. Die van jou wel? Ja, die van mij wel. Maar we hadden dus 2 dingen besteld. En die van Daphne. Die is pas vandaag verzonden. Dus dat wil betalen, Zalando. Van een boek. Oh, ik zal wel even wat lager doen. Ik ga een shirt onder doen. Ja, dat is echt vreselijk. De maat is wel goed. Ja, de maat is goed. Is het lekker? Ja, lekker wel. Een shirt hebben wat we die groene kan eronder denk ik. Dit shirt komt echt net uit de was, dus die is nog half nat. Half nat? Ja. Ja, dat is leuk. Nice, leuk. Ja, hè? Ja. Nog ietsjes lager doen. Ja, een beetje gek met vouwen. Wat dan? Oh, die hangt een beetje zo. Ja. Ja, nou, dat zal wel beter worden. Ja, ik vind het leuk. Zakjes. Leuk. Leuk kleur ook hoor. Ja. Ik had deze besteld en toen kreeg ik ineens heel veel twijfels. Dan had ik niet beter een persje kunnen bestellen, want dat is iets neutraler. Ik weet nog steeds, maar ja, dit is ook wel heel leuk. Vind het leuk. Vind het ook leuk. Staat deze kleur mijn eigen kapitje? Ja, vind ik wel. Ja, is wel mooi met deze, hè? Met dit, Ja, dat is leuk. Ja. Daar moet hij ook maar mee. Ja, die is te zwaar, die gaat niet mee. Alleen maar lichtgewicht dingen, mensen. Ik twijfel dus vooral heel erg of het wel leuk zou staan bij mijn nieuwe Adidas pakje wat ik had gehaald. Kijk toch eens, het is helemaal het. Helemaal leuk. Ja. Like it. Vertel me dat je een emotioneel wrak bent, zonder te vertellen dat je een emotioneel wrak bent. Ik ga eerst. Ik zag net deze 2 bloemen en ik moest bijna huilen terwijl ik riep. Oh, Poema bloeit nog een keer.